En het is belangrijk zijn, die bigis van de tunan namin. No onderschat de ervaring voor het team voor ons. Ya, de matak na kayo, ipanama, bifiri, tergantung kami, of adesta, garotak na kami, garotak na kami tak iboy, emeder. Begin tek doon. Yung serieus tema, tak na kami. Sinds wanneer is het begonnen? Waarom denk je dat ze? Zij denkt niet voor dat ze denken. Oté asabi begin. Oté je begin hier resting. Nou, we zijn naar psychiater of naar LP, wat ik begin. Mijn zoon en mijn dochter beginnen stemmen te horen. En ik denk dat ze gek beginnen te horen. Bibli, alles goed naar Bijbel, dat een jonge meisje die ziet vanaf 10 is een juiste opvoeding voor een panna en man. En sabi sumama agado voor Israël. Want we lezen zo dat according naar Deuteronomium 6. Je moet het inprenten. Wat is inprenten? Maar ooit bouwen zo. Nooit gestopt nog in de ja, ik geloof in de dat beton laat eten toch. In prenten betekent je druk je voet in. Nah, kemarin kau makan amandri, amar tidak itu. Tidak mampu lemon. Amar kifil anu ofifutu atah kabe. Seperti so. Dan implanted pada pangkot ina hati, ina denti, ina firi, ina ervaring one thing. Jong geleerd is en jonge mensen die zien. En we brengen dat een meester een soort boom in. Twee, we brengen een meester die ziet een situatie voor een meester en we design in. Als je dat heel skin voor een meester, de melange skin pompori. En we brengen een meesteres voor een, zodat we de boom een meester die ook doen. We brengen een meester zie een vrouw, we brengen allerlei een vrouw krijgen, allerlei een vrouw zakati. Een situatie voor een vrouw die hopeloos, sorry. Ja? En ondanks in een moeilijke positie voor een vrouw, sorry. Ondanks dat de man voelt in en ze is onvrede van haar familie en haar vaderland, toch een meester, maar de krachtig. Hoe vertellen een meesteres, maar een gadoe naar een profeet voor Israël. Als hij in Israël zou zijn, zeker, wat is dat? Zeker zou hij als genezing ontvangen. Of was men hier maar bij de profeet in Samaria, dan zou deze hem wel van zijn melaatheid worden. Zo mensen. Je voelt saling Abraham, profeet dari Elisa. Elia was de meester van Elisa. Weet je wat herinneren? Die galopet Elia, wat was die wens van Elisa? Laat er een dubbele zalving komen over mijn leven. En Elia zei dat hij dat awani galo yokise. Tidak tidak, di mana also, je leest naar Bijbel, je teri de wonderen die Elia gedaan heeft, en je teri de aantal wonderen die Elisa gedaan heeft. En hoeveel kwam je eruit? 2 maal. 2 maal. Zoveel. Oké. Om terug te gaan, wie wil je dat als mensen die zien, ooit weer hebben Elisa? Of een mensen die zien, ooit weer ervaren sumanga profeet Elisa. Akan dia beli a família ini, ou akan dia beli MCP, ou akan dia beli empat ou berada di sini, en a mencari mana Elisa en Elisa berbeda aspio. Daarom kami solusi saat abi ervaring nama Elisa, nama ervaring nama agama Israel. Apa beli en apa dekati voor vertellen aan Israël.
if we masra bende na Samaria na Israel, en amo miti a profeet 100% a profeet door blessing a masra. Mensen van 11 vooruit misschien bijna 12 jaar. Ziet u? 1. Akan dia dorang ajar sok usdin ko apa nama. 2. Akan dia erfaring sa amin non dia bisa dan mengajar itu. Nah, tu dia exempel como untuk Yohanes 6. Wat lees we dan? Lees het vers 2 van Johannes 6. Daar staat dat we een heel big groep Kusuma achtervolgen. En nog ook achtervolgen. Hij volgt Master Jezus. Toen zei dit, hij spreekt hier voor mij en dit. Johannes 6, vers 2. Je leest dat bij, omdat de man ziet de wonderroep zijn Jezus. De man ziet zijn Jezus gaan. De man ervaart dat Jezus de actie kan. Dan lees je dat in vers 2, maar heel goed Kusuma. Die volgt Master Jezus. En in vers 6, weer lees je, of vers 5, Jezus roept en Sardes van en acht Philippus, waar op bezorgd gebreden. Ja? 200 schellingen, om te rekenen 10.000 euro, om te rekenen met de koers van 24 euro, 240.000 SRD op dat moment de familie. Voor zorgen dat 5.000 man, 2.000 vrouwen en dan 10.000 vrienden ongeveer allemaal kakjeswapjes brengen. Dus niet één soort beleg. Dus geen broodje met boter, of één boter. En dan staat in vers 6b. Wat lees je dan vers 2? Of in vers 6? Dit zeide hij om Philippus op de proef te stellen, want hij wist zelf wat hij zou doen. Dus Jezus test Philippus, maar Jezus zag in bedoel. En dan is het voor Andreas Koop. Het is een traditie toch. En zo Andreas Koop, hij kon nou een boy. Hoe heet hij? Geen naam. Hoe oud was hij? Weet ook niet. Van waar komt hij? Nog staat hij. Maar Arki zag Andreas. Om bibisma. Sa waka umenya hari na masal Yesus pa. Sa Andreas sakti masal pa mo niya. Na faith brother to visit. What is it for? Wat een spraak sa het is van ongeloof, het is van soort, hoe noem je dat in Nederland? Sarcasme. Masal pa mo niya. Na faith brother. To visie. Zij kan doen aan. Kan je voorstellen? Probeer denken of dat door. Nu denkt dat Andreas vingerboy is tussen al die 20.000 man. Je denkt dat Andreas met Waka en Lutu en zegt, hé, ik hoor jou in je naar de visie. Ooit je denkt dat er een mogelijkheid bestaat dat Aboy is benjeren een gesprek tussen Jezus en Philippus, Abraham Brede, zijn van ooit ben je dat we Aboy, Dona Petse en Jerator. Of Aboy is hier bij de man in vers 2, in die grote schade. Ze sabi zwana Jezus, ze sabi dat in de ervaar de wonder van Massa Jezus. Ooit ben je dat Aboy is hier ooit van niet Massa Jezus levi. Voor een persoonlijke ervaring naar in. Er zijn bepaalde vragen die ons actie heeft omschreven. En dan kan dat. Aboy is hier een gesprek tussen Jezus en Philippus over een brede van Nodo. En waarschijnlijk Andreas bij de crossbeen naar Timoy. En we willen Aboy in Arang.
Nee. Ik heb hier 5%. Ik moet nog kletsen. Nee, ik heb 5%. En we brengen dat deze kant over. Boy, dat tak voor u. Je nog ziet dat je bezig met een belangrijke zaak. Ken je het verhaal? Toen de moeders de kinderen bij Jezus willen brengen, dat Jezus van blijft in 10, kan je zien wat dat is? No store. Amazing. Zou je Jezus dat niet? Laat die kinderen niet komen. You see? Dus de biggest one, zo men lange ervaring na Hamas Jezus, in plaats dat we de pan Hamas op bemoeien niet schiet kunnen. Hoe worden jij steken? En we brengen dat apologie binnen zo volharden, omdat, omdat als je voelt ervaring, Abraham zei Jezus Christus. En toen, we brengen apologie aan sterk verlangen met one minute Hamas deze persoonlijk. Dus apologie, aan de ik wil het brengen bij Jezus. Ik wil het komen. Ik word altijd beter. Hoe ben je? Kom je samen met je iemand van Jezus. Begrijp je, zijn de Andreas dat naar een negatieve toon van ongeloof, toon van sarcasme. Maar stel je wat officiële. Veel willen er naartoe zien. Hij klets met Jezus. Maar zij kan nu nadenken. Vers 6. B. Jezus wist wat hij zou doen. Jezus wist dat hij een jongen is, maar een jonge boy. Tussen een biergroep voor 20.000, want boy dat in een peperbrede. Jezus wist dat een boy is voor het peperbrede naar een toevisie. Iemand van Jezus, hoe niet en nu beli, dat apa nama, harus kita deh, aboy ko na yung pangalan. Bawas kaya apa nama, bagi aboy di sana Diyos. Heb de Heer God die lief met heel uw hart, met heel uw ziel, met heel uw kracht. Kibren na yung ati. En nu beli dat apa nama ko aboy di si bencana, aboy di si naar verschillende samenkomsten. Hoe was dat Jezus? En dan kan ik ook wel die of zie, dat kan ik ook zo net in verschillende wonderen dat Jezus doet. En daar word ik ook verlangen met ons binnen allemaal te zien. En dus ben je kans. Nou, wat maar dat brengen. Nou, als waar de afvisie. Maar meer afvisie, ik wil het niet afvisie. Je bent dat zo net, hoe dit nog een moeilijke situatie. In 2 Koningen 5. Een meisje in de ook een moeilijke situatie. Ontvoerd, ontvreemd, goede familie en een goede kinderen. En dan komt een situatie. In mij ongeveer 20.000 smaak. Andere kinderen in een jaar en 3 nodig. En dan komt het zich aan wat vrede. En dan gaat het gewoon moeilijk. Sabi de bestaki. Wat zegt Filippus in vers 5? Dit is wat ja. Dit vers 7. Filippus zegt 200 schijnen. Ongeveer 10.000 euro. Ongeveer 240.000 SRD van euro. Doe dat maar niet met binnensmaak. Is ongeveer vrij normaal. In een andere situatie, we beginnen te rekenen. Ja, we beginnen met elkaar begroting. Waarom zijn het? Ja, hoe leer je een kind om in het abi, om in het gebruik? En om in het kan sparen om te doen. Filippus denkt precies met een normaal levensmaat, lijkt Joran. We berekenen. Masra, dit is wat aan doen. Maar een boy, en bij dat voor kinderen geloof, afval focus op geloof.
boy focus up. Attention Sami Ali, we must challenge the matter. You got to be brave that Haman will do it. Maar dat is geen belangrijk. En het belangrijke dat is een belangrijke exempel. Want meisje zou je misschien ongeveer 12 jaar, 12,5 jaar. Want boy zou je misschien ongeveer 11,5 jaar. Member uno, vermaak uno, herinner uno. En ook onze situatie. Maar waarom? Dat is niet. In zo'n situatie, in zo'n situatie, Yunani kan komen. Maar wat wil is dat in vers 6? Jezus wil Filippus beproeven. En kijk hoe dat is. Je wist het woord over beproeven is niet dezelfde als verzoeken om met te vallen. Nee, het gaat om te zien, nooit en te nemen, apart in het gaat om met te vallen of een protocol. Nee. If Jezus het gaat om te zien, altijd aan zodat het brengt moest komen. Waarom zeg ik dat? Dat staat in de Bijbel. In 1 Korinther 10 vers 13, de tekst heb ik niet verkeerd, in 1 Korinther 10 vers 13 staat daar geschreven, jij krijgt nooit een boom voor mensen dat verzoeking te doen. Dat betekent dat we proberen nooit te samen dat je zou broken of je zou pakken. Dat is 1. En 2, de belofte, met de beproeving zorgt God ook voor de oplossing. Dus in zo'n beproeving, dat je nog moet klagen naar een les te zien. En precies lekker mooi. Aboy dat nee, in die beproeving, we focussen op Jezus. Hoe zei je? In die beproeving zorgt God voor de uitkomst. Dat betekent, als je lang niet in een beproeving, dan één. Wat voor oplossing gaat God brengen? Soort woordroep, realisatie. Amen. 1 Korinther 10 vers 13. 1 Korinther 10 vers 13. Precies met unuti. Soort relatie wie hebben naar unuti. Unuti kan vertrouwen unuti partner. Unuti sabi tak he in middelman no to. 1 de laatste vers. 1 Korinther 10 vers 13. Atin voor unu kan vertrouwen en bouwen dat jullie partner, dat jullie partner. In middelman no to. Pas op biggie atin dit. En je kiest mijn telefoon en je ziet dat je naar die meisje of naar die boot. Je wordt alle aan wachten dat je continu met de telefoon is. Pa, ma, ik zit nu in een groot probleem. Ik ben nog aan het begin om. Ja, nu je het van doen. Maar precies zo. Jullie hebben een lectief garden. Moest net vertrouwen. Jullie kwamen naar mij en oké boy, oké. Dus zo praat ze niet voor de koe van oplossing. Want ik niet boy naar Holland bel, ik dacht ik maar ik heb jullie nodig. Nu dan kan ik dat eten waar we komen. Maar ik ben afhankelijk van de visie als ik heb, van mijn vrouw niet. Ik ben afhankelijk van plane of heen. Ja toch? Maar ik private jet go ik ga direct daarna. Als een situatie te kunnen voorkomen, dat kan je nog komt direct. Maar een briefie, een vertrouwen moest denken dat je kan bouwen dat je pad naar me. En zo jong geleerd is opgedaan, de 10 en toen 10. De leven van 10 en de sabi en ondanks een jonge leeftijd, neemt toen jongens maar die aan meisje naar de abo. Leer die bigisma. Een meisje leer aan meesteres naar een master of meesteres. Toen bigisma, dat die. Dat is het amen. Een jonge boy die hij leert Andreas
aan discipel. Als hij Jezus met tranen, dat is zo ongeloof. En de tranen discipelen, dat is niet zo groot. De studenten is een kinderdag. Doe nou niet. Dat is het. En laten wij als gemeente de volk dit maken. Want meestal in een gemeente of een gemeente, kinderwerkers van stiefmoeder behandelen. Alle die werken samen aftaken, meestal dan zo weer. Wat we aan het begin gezegd, wetenschappers weten dat die de eerste, vanaf de 4e tot de 10e, 11e jaar van zien. Zijn die zijn die zien, zijn die pili, zijn die ervaren. En dan hoor je heel dit. Het beïnvloedt aan persoonlijkheid, of beïnvloedt aan wereldbeeld, aan denken, aan beleving, aan praktijk, aan heel dit. Om zo'n zien. Jezus zei in a mensen sabi sa kado bodu na asipi mesa ko na ama a boy sabi sa James bodu na physics na swap yun ang namin ang pupusuan pribi leka mesa na abodu of kung bigis magba and bigin denti and bariganer ng mga gusto ama my relasi kinderen geloven met me zoeken met me verder maken en met me gebruiken en passing toe in haar leven voor een bigis maken. En dan kan je van boom exempel jullie zin doen. Dit betekent. Maar zij tegen een tang dat we kan volgen aan exempel voor een toetzien van mensen en omhoog. Onbekend. Maar zo lezen aan een leeftijd, achtergrond. Maar toen belangrijke les aan kinderen geloof. Jullie zijn het aan. Omdat jullie de pannen aan en jullie een juiste kindercadeau van het team. Voor printing in. Maar beschoppen voelen. Volledig. Hoe vertrouwen. Hoe lobby. Maar een heel actief. Maar een heel ding. Maar een heel ding. Als dat in een kinderdag. Je automasra. Desenho uma pedidinha de crianças de família. En we liggen naar kerst in december. En een kerstkind, hebben we het beste cadeau. Saya you masyarakat, saya you boleh lupa sa na hemel. Hindi ako tapusin. Volledig doen, voor verlusten doen, voor dan vertrouwen, dat you het lupa. Dit doen we in een maand december, ondanks het drukte voor kerstactiviteiten. Ik nog vergeten. En dan focus dat ik go om Master Jezus Christus nog. Bless je allerlei activiteiten van gemeente, kinderactiviteiten, bezoekers bij de ouders, kerstdienst, ook op de gemeente Master. Bless me. Bezoek Master in de drangate. Dan is dat membre, de zwakiwan, de potiwan, de zikiwan. Dat ding ook kan ervaren aan de lobby. Gebruik Masra met wat middel. Ucari a blessing, sorry aan lobby. Je want zal die naar doen. Dat ding kan zien en kan ervaren aan lobby en aan lobby. Zo tegen dat. Maar ga blessing met de drank, blessing aan de stuur. Blessing aan de werkers, hoorganger op de weg. Masra, blessing kinderwerkers. Masra, blessing allerlei activiteiten. Zo betekent dat dan. En we betekenen in de naam van Jezus Christus. Amen.